een klein probleem. Want een van de leden van de jury, dames en heren, had een linkje met Sint-Gitteren. Maar het is hier ook een Volle Blaos. Dat moeten we even bekijken. Het er een Volle Blaos, dames en heren. En een Volle Blaos. En ook een Volle Blaos. Want... Het voor gewoon niets willen. Dan ga je dat jurylid misschien even de buurt opmars. Voor het jurylid bekend dat ze geen even hier de blaas leggen. Ja, maar... Kunnen we dat doen? God, er zit gewoon een keuken in, man. Oké. Goed, dames en heren, we gaan snel weer met de volgende Zaate Hermenie. En weer gewoon uw aandacht vragen voor Zaate Hermenie Volle Blaos uit Sint-Gitteren. Se me quitó el pinche sueño, a las 3 de la mañana, jalando la pinche banda, que baile el que traiga el polvo y que siga la pachanga.